Goedemiddag en welkom bij Joet. Er is in hege beroep 12 uur cel eerst in Sietske H. De 22-jarige vrouw uit Nijbeets die haar fjouwe poppen om het leven gebracht had. Ja, daar waard toch de rechtbank ek een straf oploin van 12 uur gevangenisstraf. Verslagjouwer Auke Seldenrust die wie Joet bij de zitting. Auke, is er nou Joet ik meer duidelijk worden over waarom Sietske dit dien had? Nee, daar ken ik heel duidelijk in wezen. Nee. En het wie joet echt een wrakseling voor het hof om achter de weer te komen. Waar is nou de echte Sietske H. en waarom heeft zij dit nou correct dien? Jazeker, de waan suggesties neemt. Zij zou zo mogelijk wraak nemen willen op haar ex-vriend, de heid van de fjouwe poppen. Of misschien die vriend on haar binnen willen via de band. Nou, het zijn suggesties die het neemt binnen, maar die net onderbouwd binnen. En die binnen net onderbouwd omdat zij net onderzocht is door het Pieterbaanscentrum. Dat hier het hof graag wil, maar dat hier het ministerie ook graag wil. Van waar is nou die Sietske H? En het Openbaar Ministerie neemde dat joet teleurstellend. Waarom heeft verdachte het gedaan? Waarom doodde ze 4-maal een kind dat ze zo pas zelf gebaard had? Een kind geboren uit seksueel contact met iemand op wie ze naar eigen zeggen smoorverliefd was. En van wie ze hield en met wie ze jarenlang een relatie onderhield. Wat bezielde haar? De kern van verdachtes eigen verklaring is dat ze graag een perfecte dochter wilde zijn. Binnen er nou ook nog nieuwe feiten aan het lucht kwam? Nee, eigenlijk net. Of je moet er misschien zeggen dat de joet misschien nog wel een suggestie wekt waard dat Sietske H. mogelijk vaker zwanger was had. Vaker als de vrouwen bekende keren. Zo zou ze mogelijk in 2000 al zwanger was had, want dat schreeuwen ze in het dagboek. Of in 2008 en 2010, want dat zitten kunde om haar heen. Dat zijn dingen die bij joet onder orde kwamen, maar Sietske H. het ervan joet zijn, dat is net weer. Ze had ik zelfs onjoen aan het begin van de zitting dat ze de straf van 12 uur vissen te heeg vindt. Toch is dat nog wel wetje in haar eerste. Wat zou haar advocaatje joet horen op de zitting? Nou, de advocaat zei eigenlijk hetzelfde als bij de rechtbank. De eerste 2 poppen, daarvan zei de advocaat, is net te bewijzen dat ze leefd hebben. De verklaringen van Sietske H. die binnen wisselend, die binnen tegenstrijdig, dus net te broeken als bewijs. Ook de laatste 2 poppen zei de advocaat, kindermoord is echt net te bewijzen, want dan moet je bewijzen dat ze van tevoren een besluit genomen had om de poppen om het leven te brengen. Nou, de advocaat zei daarvan, dat is net te bewijzen, dus wat bloter dan oer. Kinderdoodslag en daarvoor valt de straf dan leger uit. Auke Seldenrust die dat bij het geruchtshof in Ljouwert. En in de jood van 6 uren meer over deze rechtszaak. Er zit op dit stuit een record aantal zeehoen in de Waadzee. Nevens de laatste tellingen binnen het zo'n 10.000. Tussen jontje 60 en jontje 70 wie het wetten van de Waadzee saffensmargen dat er nog maar 500 zeehoen nieuw wienen. In 2012 werden de bissen nog troffen door epidemieën, maar de naaigroente zeehoenenpopulatie hut. De tellingen werden die in opdracht van het ministerie van Economie en Landbouw. De cijfers werden gebruikt voor het bepalen van het beleid. Er moet een beroepsvereniging van politici komen. Dat is een plan van oud-Tweede Kamerlid Rinnet Algra van Jobbegeer. De vereniging met de naam Zonder Last moet Kamerleden, steerteleden en rietsleden helpen bij haar werk. Aanleiding is de discussie over wegerambtnis. Politici stemmen vaak onder druk van de partij als ze zelfs willen. Boeren kunnen tenooi de warmte van molken, zat die uit de kook komt, broeken voor de verwarming van haar huis. De familie Nijenhuis van Teritse draait al een ierproef, maar de energieinstallatie die te ontwikkelen is door de firma Agricomfort van de Jouwer. Gewoon wordt de warme molken letter opkwollen in de koeltank en dat kost het energie. Door het nieuwe systeem wordt de natuurlijke warmte van de molken dadelijk omzet in energie, die het via daarvoor ontwikkelde Chettelsbroek wordt voor de verwarming van het huis. Mooi succes! Normaal gesproken gebruiken we 5000 kub gas per jaar. En als het goed is komen we van het jaar uit op 1500 kub. Initiatiefnemer Agricomfort denkt dat het nieuwe systeem een succes wordt. De provincie had al enthousiast gereageerd. Een benauwd avontuur voor journalist en oud-reetrieder Harm van der Pal. De Russische douane had hem 9 uur vastzetten, zonder eten en drinken. Harm van der Pal zou naar de wereldbekerwedstrijd reetrieden in het Russische Tjeljabinsk dit weekend. Maar toch een later in de datum op zijn visum wat er op het vliegveld van Moskou aanhouden en vastzetten. Op het visum stiet 7 november als inreisdatum en Van der Pal weer een dag eerder. Hij wie net gereisd door zijn lot. Ik denk nou straks kom ik hier in gevaar. Ik weet het net wat me hier boven de holle hangen. Het is, je bent alleen, je denkt alles.
Ik denk, oh my god, als het allemaal maar goed komt. Dat is toch wel een beetje benauwd. Ik ben bang geweest. Ja, ik ben wel bang geweest. Ik denk, ach. Van der Pal is het loon uitzet. Je docht nog geen verslag van de hutriedwedstrijden, maar volgens het thuis in Sint-Niek. En dan ben we het daar aan de waarsverwachting. Joen en vannacht is het dampwaar, de kind mist of dichte mist vaak komen. De wind is matig en komt uit het zuiden en zuidwesten en het is een graad als 4, 6. En morgen is het eerst mistig. Op de meeste plakken blijft het de hele dag bewolkt en diezig. In het kustgebied en op het waad is de meeste kans dat de zinnen er terugbrengt. En het is morgen maximaal 11 graden. En dit weet in het kwad meer nijs. Ik hoor het hege beroep in de zaak Nijbeet. Sjorgen je in uw uitzorg van 6 uur. Graag om dan, of ons een hoffelijke dag verder.